Amita Sulin Pasial. Mi compañía se llama Pantalla Chica Productions. Nós estamos hobbycos. Nós estamos sempre nós produzir voor die commercials, stick films and everything in between. Mi abai di corso pa Holanda pa studia studio que dava tema Art and Economics. It was really cool for me. Ora mi antes eu dava em book di IBG, que eu dava de miratura profissional assim que dentro. Ando mi dava sempre mi dava de boas cifras. Pero estudia accountancy, mi por para Holanda, mas eu botar aí na corso, dus mi será quizá algo outro. Dus ora me passa de een lista die nummers denk ik maar Art and Economics. Eigenlijk een management studie ding in mundo di arte, pero in nummer dat wat een kick. Dus ga je nummer leuk, dus per se maar bij. Arts met de keren dat come from my family. Mijn mama tá een hoop cultural, dus het is dia nós estamos aqui, nós bij carnaval, nós bij Sehu, nós bij carnaval bandenbouw, nós bij feria na bantopa, anyway, everything. Niet conocer culturas musicana, dus arte, vooral arte musicali, arte expressivo, dat algo malanda kon. En toen ja, numbers, I'm just good at numbers. Ik was helemaal gek van telenovelas. Dus ik dacht, toen ik stage moest gaan lopen, ik dacht of in Mexico of in Venezuela. En Venezuela was in die tijd al een beetje fassie aan het worden. Dus toen heb ik heel hard gevochten en heel veel achter mensen aangebeld. Totdat ik in Televisa Mexico stage ben gaan lopen. Daar heb ik de basis geleerd van wat ik nu doe. Eigenlijk. De discipline, de lange uren, dat je echt door moet werken. De samenwerking, de goede sfeer op de set, dat moet zijn als je echt lange dagen gaat werken. Het feit dat iedereen zijn eigen vak moet doen. Films heb ik een aantal gedaan. Onder andere Double Play, Atari Rudy Platen, Mighty Lost Kings and Queens, From Sharelli, Sing Ayo. Wat is Taya? Taya is een streamingplatform met films van de Dutch Caribbean. Dus van filmmakers van Curaçao, Aruba, Bonaire, Sint Maarten en hopefully in the future from the whole Caribbean. Het idee is ontstaan in de eerste lockdown van COVID. Dat heeft ook te maken met het feit dat we toen bezig waren met een film en met Atari. Ik was aan het kijken hoe we het aan de markt zouden brengen hier op Curaçao. Het liep een beetje stroef. En ik dacht, maar wait a minute, waar zijn de andere films dan te zien van Curaçao? En ik kon ze nergens online vinden. Dus dacht ik van, oké, let's see als er animo is om die films online te krijgen. Ik heb filmmakers gesproken, waren positief. Dus toen begon het traject en vorig jaar hebben we het einde jaar, rond deze tijd hebben we het gelanceerd. Bijna alle films die op Taya te zien zijn niet op een ander platform te zien. We hebben alle documentaires van Sharelli. Dat zijn Mighty Lost Kings and Queens, Yamada, Zo vrij als een vogel, Su Sole Su Playa, dat zijn van Sharelli. We hebben alle films van Norman de Palm en Felix de Roy, zoals Desiree, Papa Song, Zulaika, Almacita Desolato, Ave Gabriel, dat soort films. We hebben wat nieuwere films, speelfilms zoals Double Play en Tula de Revolt. Atari zit er natuurlijk ook op. En we hebben ook shorts, zoals Yo en Casita en dat soort films. Ja, ik vond het belangrijk om zoveel mogelijk filmmakers een kans te krijgen om hun films te laten zien. En short is een deel van onze cultuur. Het is makkelijker te maken en er is veel van gemaakt. Dus, en ook voor de kijker, ik bedoel, ik kijk vaak tijdens mijn pauze in de lunch, heb ik maar 10 minuten, misschien 20 minuten. En dan kan je een film kijken en dan kan je verder. Ja, ik denk dat het heeft toekomst. Het geeft perspectief en toekomst aan ons als filmmakers. Weet je, als de film uiteindelijk is gemaakt, dan pas gaat het leven. Dan pas gaat er meerdere dingen komen. Dus waarom niet dat platform bieden aan onze lokale films? I love my job because I can put a smile on people's faces. We maken lange uren. Er gebeurt van alles en nog wat op een set. Je kan
de gekste dingen gebeuren er in een filmproductie of in een commercial productie. Maar at the end of the day, als de klant of de kijker ervan geniet en je zit in een zaal en je hoort de mensen lachen of mensen komen zeggen, hey, ik heb gehuild of je ziet de gezichten, dat is de biggest satisfaction ever. Ik geloof in de film van de lokale bodem. Absoluut. Curaçao heeft een hele rijke cultuur en een hele rijke geschiedenis. En we hebben zoveel te vertellen. Dus nu is onze kans om het vast te leggen. Dus echt, we have stories to tell. Mijn hoop is dat er meerdere filmmakers hun craft developen, zodat ze op hoger niveau kunnen presteren. Want ik zie dat heel veel mensen filmdingen maken met heel veel hart, maar de techniek is er nog niet daar. Dus als die techniek erbij komt met die passie, is het gewoon amazing. Dus we hebben de raw diamond. We moeten het beetje bij beetje gaan polijsten om echt van Curaçao een echte filmland van te maken. Oh, you were on the show. I'm sorry.